Ondernemers in Ierseke voelen zich in de steek gelaten als het gaat om de aanpak van de Zanddijk. We zijn 6 jaar verder en er is nog geen spa in de grond gegaan. Niks, nul. En verder in deze uitzending. Voortaan pasjes en tassencontrole. En een kennismaking met een aantal reddingshonden. Goedenavond. Ondernemers uit Ierseke zijn de aanpak van het traject Zanddijk-Molendijk, een bijna 70 miljoen euro kostend project, helemaal zat. Na ruzie tussen de provincie en de gemeente en onnodige vertragingen willen de ondernemers dat er nu eindelijk actie komt. De N673 van Ierseke naar de aansluiting met de A58 moet veiliger gemaakt worden. En de manier waarop dat moet gebeuren zorgt al jaren voor verdeeldheid. Een van de pijnpunten is nu dit stukje weg, dat het vele vrachtverkeer van het bedrijventerrein Olzendepolder naar de Zanddijk moet brengen. Na oneenigheid tussen provincie Zeeland en de gemeente Rijnmerswaal is die laatste nu aan zet om de ontsluiting aan te leggen. Ondernemers zijn het wachten inmiddels beu. We zijn 6 jaar verder en er is nog geen spa in de grond gegaan. Niks, nul. Ik snap dat ondernemers zeggen van ja, wat gebeurt er precies? Maar wij zijn er heel hard mee bezig. En we hebben echt al flinke stappen gezet om die zwarte tak ook daadwerkelijk aan te gaan leggen. De provincie staat aan de lat voor dit stukje. Het eerste plan voor dit traject werd aangepast na inspraak van de omgeving. Het nieuwe plan kan niet op ieders goedkeuring rekenen. Nee, het is een ongeschikt plan. Technisch gesproken zijn er zoveel haken en ogen aan. De directeur van Zanddijk BV, het bedrijf dat voor de provincie de werkzaamheden coördineert, weet zeker dat de aanpassing aan het originele plan een verbetering is. En dan vind ik het jammer dat nu jullie bij mij deze informatie op moeten halen, omdat mensen zich niet informeren en dan vragen stellen ja, die zo voor de hand liggend zijn, dat ik denk, jongens, daar verliezen we wel erg veel tijd mee. We moeten daar ook wel wat vertrouwen in hebben dat de provincie, de Zanddijk BV, dat op een goede manier doen. Als ze 1 keer aan die Zanddijk beginnen, dan geef ik je op een briefje. Dan komen ze dit tegen, dan komen ze dat tegen. Dan zullen er stelposten ontstaan die gigantisch uit de klauw lopen, zeg maar. Het was beter geweest als die mensen hadden gekeken van hoe wordt het ontwerp dan eigenlijk wel. En daar nog eventueel nuances in aanbrengen dat wij denken, hé verdorie, dat is een goed idee. Nemen we dat nog mee. Ook is er vrees voor chaos wanneer de werkzaamheden beginnen aan de Zanddijk. Als er een calamiteit is, dan staan we helemaal weer aan de kant. Dan zijn we nog steeds niks verder opgeschoten. We hebben natuurlijk gekeken naar omleidingsroutes. En dat kan gedeeltelijk. Maar we kunnen ook de calamiteitenroutes die wij van tevoren aanleggen gebruiken om verkeer langs te leiden. Een alternatief traject dat het verkeer direct naar de A58 zou leiden, werd door provinciale staten om diverse redenen afgekeurd. Door alle aanpassingen aan het huidige plan klinkt nu weer de roep om daar opnieuw naar te kijken. Is het nu niet een ander plan geworden? Ja, de omstandigheden zijn weer veranderd. En, er werd ook toen gezegd van we hebben de goedkoopste variant gekozen, maar dat is absoluut niet waar. Bekijk het nog eens alsjeblieft. Want misschien is het dan toch beter om nu te kiezen voor de rode variant, namelijk dwars door de polder. Ik wil ook wel eens wat, maar als er besloten is door de politiek, daar gaan we de weg leggen. Dat heet in Nederland met één woord eigenlijk democratie. Dan wordt dat volgens mij de route van de weg. Navraag leert dat ook in provinciale staten vast wordt gehouden aan de ingeslagen weg en er geen sprake is van heroverwegen. De gemeente Terneuzen wil nieuwe regels invoeren voor de buitenzwembaden. Daar kampten ze de afgelopen jaren met veel overlast van Belgische jongeren. Vorig jaar werden daarom alleen abonnementen verkocht. Dit jaar kunnen de mensen weer een dagkaartje kopen, mits je je vooraf registreert. Met de registratie weten we nu voor het eerst ook echt wie ze koopt. En daardoor kan de gemeente ook makkelijker optreden. Als je incidenten hebt, wil je mensen kunnen weren. Niet eenmalig, maar eigenlijk het hele seizoen of misschien een leven lang. En het is gewoon heel belangrijk dat je weet wie het is. Kijk, het is voor onze badmeesters ook niet te doen om identificatie op te vragen bij al die duizenden bezoekers op zo'n warme dag. En dit is een hele goede manier. Hè? Dus toegangspoortjes, vooraf registratie en dan met het e-ticket door de poort. En bij de ingang kan ook nog je tas gecontroleerd worden. Deze maatregelen worden in december aan de gemeenteraad voorgelegd.
100.000 euro. Dat bedrag heeft het dierenasiel Zeeuws-Vlaanderen in Terneuzen gekregen van de stichting Dierenlot. Nou, echt ongelooflijk. We waren er helemaal van omvergeblazen. Het geld komt op het goede moment, want het asiel wordt grondig opgeknapt. Er komt onder meer een extra quarantaineruimte voor de dieren. Die ton geeft het asiel meer lucht, want er is eigenlijk altijd te weinig geld. En nu kunnen we echt zeg maar de beslissingen nemen die ook goed zijn. Hè? Dus de goede beslissingen die kosten meestal iets meer geld. En met die 100.000 is het net iets beter geregeld. De verbouwing van het dierenasiel moet half februari klaar zijn. Bewoners van de Pelgrimstraat in Vrouwenpolder zijn boos. De speeltuin daar wordt opgeknapt, maar ineens is de stalen toegangspoort van de speeltuin weggehaald. Die hebben de bewoners zelf 50 jaar geleden gebouwd. Dus dit doet zeer. Het is niet erg hoor dat er iets anders voor in de plaats komt, maar dan ga je dat bespreken en er is geen woord over gezegd. En het doet zeer omdat je het zelf gebouwd hebt, dat het zo op zo'n manier uit de grond gerukt wordt. Een schrale troost, er komt een nieuwe speeltuin voor in de plaats, maar vooralsnog dus zonder toegangspoort. Ze worden al 40 jaar ingezet bij vermissingen en rampen. De honden van Reddingshondenteam Zeeland. De stichting leidt de dieren en hun begeleiders op, zodat ze ieder moment aan de slag kunnen in binnen- en buitenland. Een korte kennismaking. Dit is Elsie. Elsie is een labrador van 8 jaar. Is al een aantal jaren inzetbaar op vlakte, puin, gebouwen en water. Wij zijn bezig om mensen die vermist zijn, om die op te sporen en om daarop te trainen. Dit is Pip. Pip is een Jack Russell. Pip is bijna 4 jaar oud. Wij zijn inzetbaar op vlakte, puin en watertraining zijn wij nu aan het specialiseren. Ons doel is het vinden van mensen. Dat betekent veel inzetten die kunnen natuurlijk eindigen in de vondst van een overleden iemand. Dat is triest, maar het is voor de naaste wel heel belangrijk natuurlijk om dat te weten. Maar ja, we hopen natuurlijk altijd dat we levend vinden, dat is duidelijk. Ja, maar je hebt wel gelijk. Ja, goed zo meisje. Wat knap. De honden kunnen na het afleggen van een aantal examens worden ingezet voor het echte werk. In heel Nederland kunnen we ingezet worden. En we kunnen inderdaad ook ingezet worden in het buitenland. Aardbevingen? Ja, in principe wel. Het moet wel toch relatief veilig zijn. Maar aardbevingen, overstromingen, maar ook bijvoorbeeld een individu die van een camping, noem maar wat, kwijt is geraakt of dat soort dingen, daar kunnen we ook naartoe. Dus we zijn wel heel breed inzetbaar. Dit is Sia. Ze is een Hongaarse Wisla van 3 jaar, bijna 4 jaar oud. En ze wordt ingezet om vermiste mensen te vinden. Ik heb in de 4e klas mijn maatschappelijke stage hier gedaan. Dat duurde ongeveer 5 maanden. En daarna ben ik eigenlijk blijven hangen als object. Omdat ik het gewoon heel leuk vond om met de honden te werken. En toen heb ik 3 jaar geleden mijn eigen hond gekocht. En daarmee gaan trainen. Dit is Jura. Ze is 4 jaar oud. Het is een working kelpie. Je ziet ze niet heel veel. Op dit moment heeft ze basis. En ze zal uiteindelijk allround ingezet worden voor zowel vlakte, water als gebouwen. En daar trainen we op. Met reddingswerk trainen wij elke woensdagavond en dan 1 keer in de maand op zaterdag. Maar met Sia ben ik gemiddeld zeker wel 3 uur per dag bezig. Oefenen, balans en coördinatie, wandelen, appel, hoort er voor mij allemaal bij. Naast het volgen van allerlei trainingen zijn er nog meer voorwaarden om deel uit te kunnen maken van het reddingshondenteam. De hond moet natuurlijk, en de geleider moeten natuurlijk gewoon in een goede conditie zijn. Het zijn best zware omstandigheden soms waarin je werkt. Dus dat moet je kunnen en willen, niet te vergeten. En je moet er ook met je hond samen veel tijd in willen steken. Vrij veel bewolking vandaag, verspreid een paar buien, minder wind dan gisteren. Het werd 7 à 8 graden. Ook morgen overheerst de bewolking, de zon die zien we amper. En er zijn flinke perioden met regen. Heel opbeurend dus allemaal. Oh, en ik vergeet nog dat het ook weer fris wordt. En online vind je nu meer over waarom de Zeeuw, die verreweg de meeste stemmen heeft gekregen bij de afgelopen verkiezingen, toch niet in de Tweede Kamer zit. Het hele verhaal vind je op onze sites en in de app.
Tot zover Zeeland Nu voor vandaag. Een hele fijne avond.